Dit is de Hyundai Ioniq 5. In deze video ga ik de range testen in dagdagelijkse rijomstandigheden. Ik ga de range eerst uittesten op de autosnelweg om zo het minimumbereik te weten. Dan ga ik nog een tweede test doen in de stad aan lagere gemiddelde snelheden om zo het maximale rijbereik te kennen. Ik wou ook graag weten hoe lang het duurt om de batterij op te laden aan een publieke laadpaal. De Ioniq 5 heeft een WLTP-rijbereik van 481 kilometer, gebaseerd op 19-inch velgen. Onze testwagen was uitgerust met 20-inch velgen. En in dit geval is het WLTP-rijbereik 451 kilometer. De Ioniq 5 is met achterwielaandrijving en heeft een vermogen van 218 pk. De batterijcapaciteit is 72,6 kWh. Voor zover ik weet gaat het hier om de netto-capaciteit. Het doel van dit deel van de test is om het minimumbereik te achterhalen door de auto te testen aan hogere gemiddelde snelheden. We gaan hiervoor overwegend op de autosnelweg rijden. Het eerste deel van de test was 144 km rijden op de snelweg, waar ik een gemiddeld verbruik van 23,6 kWh haalde. De geschatte actieradius op basis van dit verbruik is 308 kilometer. Toen verliet ik de snelweg en was er een stukje rijden over landwegen. Dit was voor 37 kilometer. Het totale gemiddelde verbruik na dit stuk was 22,4 kWh, wat de actieradius op 324 kilometer brengt. Daarna reed ik de hele weg terug op de autosnelweg. Ik eindigde deze test met een batterij van 16%. Het gemiddelde verbruik over de volledige rit van 266 kilometer was in totaal 21,5 kWh. Het rijbereik op basis van dit verbruik is 338 kilometer op de autosnelweg. Wil je echter weten wat het minimale bereik is, dan kijk ik liever naar het getal van rond de 308 kilometer, aangezien dit ook gemeten is over een lang traject van 144 kilometer. Een van de elementen die het bereik beïnvloedde was de temperatuur, aangezien het in het begin van de dag rond de 10 à 11 graden was en aan het einde van de dag rond de 14 graden. Later in deze video test ik de actieradius bij lagere gemiddelde snelheden, maar laten we eerst de auto even opladen. Ik heb de auto opgeladen aan een publieke laadpaal. Deze AC-laadpaal heeft een vermogen van 22 kW, maar de boordlader van de Ioniq 5 heeft een vermogen van 11 kW, dus dat is wat we zullen krijgen. Het duurde 5 uur en 50 minuten om de batterij op te laden van 19% naar 100%. Dit was traag laden met wisselstroom, maar je kan ook snel laden met gelijkstroom aan snelheden van 220 kW, maar dit heb ik niet getest. Laat ons nu het rijbereik testen aan lagere gemiddelde snelheden in de stad. Ik wil op die manier de maximale range van de Ioniq te weten komen. Laat ons kijken naar de resultaten. Ik heb de batterij geledigd tot 70% om zo het gemiddelde verbruik te kennen, zodat ik een inschatting kan maken van de totale range. Ik ben gestopt bij 70% omdat het gemiddelde verbruik bij mijn meetpunten niet zoveel meer verschilde bij de laatste intervallen. Op basis van een verbruik van 14,6 kWh is de range in de stad 497 kilometer. Als conclusie kan ik zeggen dat het bereik van de Ioniq 5 ergens tussen de 308 en de 497 kilometer ligt, gebaseerd op vergelijkbare rijomstandigheden. Als de rij- en weersomstandigheden veranderen, kan het zijn dat je andere resultaten krijgt. Ik heb deze test eind oktober gedaan en de temperaturen lagen tussen de 10 en de 14 graden voor de test op de autosnelweg en tussen de 14 à 15 graden voor de test bij lagere gemiddelde snelheden. In de zomer zou je betere resultaten moeten krijgen. In de winter krijg je een lagere actieradius. Hopelijk heb ik enkele vragen kunnen beantwoorden. Als je nog meer testen wil zien in dagdagelijkse rijomstandigheden, ik heb al een test met de Audi Q4 40 e-tron online geplaatst. In de nabije toekomst volgen nog meer vergelijkbare testen. Abonneer je op mijn kanaal om meldingen te ontvangen van deze video's.